Frits Bart ten eerste, adjudant bent. Kolo heeft een heel lieve juffrouw. Juffrouw Theodora. Die himmen leren rijken. Ze vroeg op een keer, lulmuts. Op het huis van de pastoor zitten drie duiven. De kuster schiet er in een dol. Hoeveel zitten er dan nog? Geen en innen, zei ik. Dat is fout, zei de juffrouw. Want drie meneer is twee. Dat kan wel zijn, zei ik. Maar als die andere tweeën daar schot huren, dan zijn ze lang gevlogen. En dan zit er geen in meer. Nou, zei die juf, rekenkundig blijft het antwoord fout. Maar jouw manier van redeneren, dat ben wel. Nou, juf, zei, dan heb ik voor jou ook nog een vraagstuk. In het deken van de weekmarkt zitten drie vrouwen. En ze hebben alle drie een ijskoop. De eerste lekt erom, de tweede zabbelt erom en de derde zeurt erom. Wie van de drie is getrouwd? Ja, dus kijk mijn zoon zo. Dan zou ik graag geduld en ze zegt, ik denk een derde. Dat is fout, juffrouw, zei ik. Het is hier met een trouwring. Maar jouw manier van redeneren bevalt mij wel. Nou, wij zitten al met DMODW, wie hallo. Zitten wij met vier Brabanders in een Leids studentenhuis. Ik zal even zeggen, jongens, wie het zegt. Als eerste hebben Theo. En Theo die studeert biologie. En ja, dat is trouwens excuus, ik wil het leuk vertellen. Hij was vorige week terug, waar gezakt voor een tentamen. Stond er in de vragenlijst, waar kunt er zomaar voor in cellen? Blijkbaar waren Joran van der Sloot niet het goede antwoord. Leuk grapje is dat, leuk grapje. Zal ik verklappen wat het leukste van deze grap is? Dat we over 25 jaar nog steeds kunnen vertellen, die grap. Die zien we nooit meer. Hoppa. Wij zijn van de security. We zijn 14 jaar geleden ingehuurd door de gemeente Reusel de Bieren als beveiligers voor het industrieterrein De Kleine Hoeven. Dat hebben we toch 12 jaar lang gedaan. 2 jaar geleden zijn we... Ja, hebben we moeten stoppen helaas. Gewoon in een klant. Pas, light cases. En ja, dat ging niet meer. We hebben onze auto ingehaald. Die was ook 12 jaar oud. Stond 12 kilometer op de teller. We hadden toch wel wat rondjes rond vaas gereden, kan ik zeggen.